Om een bocht goed te kunnen rijden is natuurlijk altijd belangrijk dat je hem herkent. Dat zegt iets over hoe scherp is die, hoeveel zicht heb ik, kan ik tegenliggers tegenkomen, kan er vuil liggen enzovoort enzovoort. Het tweede punt is de kijktechniek in de bocht. En dat is belangrijk dat je altijd het einde van de bocht opzoekt, want dat is uiteindelijk waar je naartoe wilt. Je weet het vast nog wel van je rijschool, kijk waar je naartoe wilt. Nu hoort je instructeur nog in je oortje. Dus dat betekent, je zet je hoofd in de stand waar je naartoe wilt en je hoofd rechtop. Dat betekent namelijk dat de informatie die binnenkomt in je ogen en je oren, je evenwichtsorganen, gaat kloppen. En dan heb je een beter gevoel over hoe schuin staat die motorfiets. Als laatste punt willen we natuurlijk ook weten of de weg voor ons schoon is. Dus we hebben kijken waar we naartoe willen, hoofd rechtop, en met onze ogen scannen we dan het wegdek af tussen waar we rijden en waar we naartoe willen. Als je die techniek aanhoudt in de bocht, kom je vanzelf aan het einde van de bocht ongeveer in het midden uit waar je naartoe wilt. En dan weet ik dat je de perfecte bocht gaat rijden. Veel plezier!